4,5, 5 centimeter. Is dat genoeg om op te rijden? Het is nog niet genoeg, maar we verwachten natuurlijk vannacht nog een aangroei. Want het is nu nog een graad of 3, 4 boven nul. Dus het dooit nu niet. Je hebt ook geen afbrokkeling. En dus vannacht hopen 2 centimeter bij te kunnen krijgen. En dan is het kat en bakkie. Het bleef een gokje, maar de tarriedings ging gewoon terug. Bantegeer wie jeder maar de onkundiging van de wedstrijd, maar die zo'n monte verrieden worden. Hoe belangrijk is het om de eerste te wezen? Het is een sportief gebeuren. We slapen er even nog goed om. Maar wij zouden het wel heel leuk vinden natuurlijk, uiteraard. We hebben eerder een keertje dichtbij gezeten, dat was in 1998. En toen ging het allemaal net niet. En nu is het hopen dat het net wel gaat. Dus dit is de eerste keer? Dat zou de eerste keer zijn voor de heren dan, hè? De eerste onmeldingswinder joert al voor 12 uur, onder oren van Freddy Wennemars en Lars Scheenstra. De eerste kwartebaanwedstrijd van vrouwen wordt monte verrieden in Nijenlemmer.